In de marge van het festival Été Mossant, dat afgelopen zomer doorging in en rond Dieland, sprak La Classica met Benoît van den Bemde, contrabassist bij het Brusselse barokorkest Les Mouffattis. Het werd een geanimeerd gesprek over het ontstaan, de geschiedenis en de toekomst van het orkest. Ja, Les Mouffattis is een barokorkest die al meer dan 20 jaar in Brussel opgericht was. Dus eigenlijk, we zijn nu op onze derde leven eigenlijk. Zoals de katten, we hebben 9 leven. Dus we hebben een hele grote toekomst. En de eerste leven eigenlijk was een groep van studenten in de Brusselse conservatoria. Sommige van ons, we kennen elkaar al vroeger. We hebben ontmoet in een jeugdorkest ook. En dus in 1996 we hebben besloten om een groep samen te stellen om barokmuziek te kunnen spelen. Want toen aan het conservatorium in Brussel, er was geen opleiding voor, of bijna niks, voor de muziek. Ja, bij de Vlamingen, er was toch lessen met Sigiswald en zo, van Sigiswald Keuken. En de hele generatie van de gouden jaren van barokmuziek in België. Mm-hmm. En ja, dus we hebben een groep opgericht om onze opleiding van het conservatorium een beetje te verbeteren. En toen we hebben zo begonnen, we hadden coach uitgenodigd per project. En we hebben zo gewerkt voor van 96 tot 2003. En waarom 2003? Want in 2003 we hebben als coach gehad Peter van Eygen. Peter van Eygen die echt bekend is in Vlaanderen. En we hebben met hem een project gedaan, een oratorium van Bononcini. We hebben heel veel genoten van elkaar. Les Mouffattis en Peter van Eygen. En dus we hebben besloten om samen te werken vanaf 2004. En dan, het was niet meer een studentorkest, maar het was echt een professioneel orkest geworden. En dus met Peter, we hebben heel veel concert gedaan, opnamen gedaan. En het was een fantastische tijd. En dan, aan het einde van 2014, Peter zegde ons, ja, ik wil iets anders doen in mijn leven, voor heel veel redenen, persoonlijk, maar ook professionele redenen. En hij heeft besloten om te eindigen met Les Mouffattis. Maar voor ons, de originele groep, het was geen kwestie om te eindigen. Dus we hebben besloten om verder te gaan. En dus we hebben onze derde leven begonnen. En we hebben besloten, ja, we hebben een leider gehad voor 10 jaar. Iemand dat we kunnen noemen enzovoort. Maar we willen ook meer moderne zijn. En ook in de baroktijd eigenlijk, de groepen waren niet per één persoon opgericht of zo, maar het was heel vaak meer een collectief orkest. Ja, er zijn toch belangrijke mensen, de concertmeester, de klavecinist, de continuist, de eerste pupiter van elk instrument. Maar dus we hebben besloten om een collectieve orkest te doen. En dus nu, we zijn in die derde leven, we uitnodigen sommige artiesten, dus concertmeester of klavecinist of zangers of andere soorten solisten, om ons te leiden voor sommige projecten. En dus we hebben, ja, dat hangt ervan af de specialiteiten van die mensen. Bijvoorbeeld, we hadden een klassieke project gedaan met Alessandro Moccia, die is de concertmeester van Philippe Herweg in het Orkest des Champs-Élysées. Alessandro weet heel veel over de klassieke stijlen. We hadden dit keer dus voor dit concert in Été Mossant. Onze concertmeester was Rio Terracado. En Rio Terracado is een fantastisch barokviolist die ook heel veel weet over Bach bijvoorbeeld. Hier we hebben meer een Napolitaans programma, maar we hebben ook met hem een Bach-programma gedaan. En het is fantastisch om iemand die echt zo een stijl kent. Het is fantastisch met hem te werken. Dus in onze nieuwe leven, we hebben per se geen dirigent, maar we hebben muzici die ons inspireren ook. Dus ze begeleiden vanuit de instrumentmeester.
De basic group is ongeveer 11, 12 mensen of zo. Maar vele projecten zijn met meer mensen. Bijvoorbeeld in april, volgende april, we zullen in Brugge spelen, in het Concertgebouw, met een groep van meer dan 30 mensen eigenlijk. We zullen een Frans programma doen in het Concertgebouw, samen met Bertrand Couillet. Dus af en toe we zijn toch veel mensen. Ja, dit project in april, dat is al een Franse project. Dus we zullen muziek van Rebel, Marat Marais en André Cardinal Destouches spelen. Dus instrumentaal muziek uit opera's en zo. Dus we hebben voor dit project veel mensen nodig, want het is een orkestkleur die echt specifiek moet zijn. In oktober we zullen een reeks van 4 concerten hebben met 4 verschillende programma's. Dus we zullen terugspelen het programma dat we hadden gespeeld in Etemozan, Mater Dolorosa, in een festival in het zuiden van België, Festival Mubafa, in Marchand-Famellen. Direct daarna we zullen naar Roemenië gaan, in Timișoara. En daar spelen wij een programma Liebster Jezu. Liebster Jezu, het is de ontmoeting tussen een Bach-cantata en een cantata van Graupner. Graupner was een echt bekende componist toen. En hij had zelfs meer succes dan Bach. Maar die is nu echt onbekend en we vinden dat echt jammer, want het is echt mooie muziek, fantastisch en heel kleurig. En het is een programma met 2 zangers dat we hebben voor een eerste keer gespeeld in juni dit jaar. En dan we hebben een klein concert in Brussel, maar dat we zullen 4 keer spelen in een Art Nouveau huis in Brussel. Want er is daar een klein festival, Festival Artenhof. Daar zullen we een concert doen in samenwerking met Laurent Gerbeau, een chocolatier. Dit concert eigenlijk is niet voor ons een normale concert, want we zullen alleen 5 muzici zijn. En we zullen excerpten van de Indian Queen van Purcell spelen. En de Indian Queen eigenlijk is echt een goede keuze met chocolade, want het verhaal is een oorlog tussen de Aztec en de Incas. En die 2 Indiaanse mensen hebben nooit ontmoet eigenlijk, want Aztec zijn in Mexico en Incas zijn in Peru. Dus het is echt te ver en er zijn echt weinig kans dat ze hadden echt ontmoet. Maar in de Europese idee van toen, het was ver en het was Amerika, het was de nieuwe wereld, het was de nieuwe Oost eigenlijk. Hè? Ja, de chocolade was echt een Mexicaanse specialiteit toen. Hè? En daarna de chocolade was in Europa gebracht. Met die keuze van muziek we kunnen spreken over de commerciële route, over de specerijenroute. En eigenlijk specerij was toen echt de petrole van nu. Dus alle de politiek tussen Europese landen hadden een link met de commerciële route en dus met de specerij en dan ook met chocolade, thee, café bijvoorbeeld. En dan we hebben een heel groot concert, ook in oktober, in Beaux-Arts op 20 oktober. En dat is een programma dat we hebben genoemd London Calling. En het is een programma met 2 contratenors. Dus het zal met Valère Sabadus en Xavier Sabata zijn. En dus het is een soort ontmoeting tussen die 2 fantastische zangers. Londen was toen eigenlijk een mekka voor de muzici. Iedereen weet dat Handel na zijn reis naar Rome was ook in Londen geweest. En die heeft daar heel veel opera geschreven. Maar er zijn heel veel andere componisten die zijn naar Londen geweest. En dus we spelen een beetje muziek van ook meer onbekende componisten die of in Londen hebben gewerkt, of de muziek was gebracht door de muzici naar Londen. En dus muziek van Stefani, Caldara, Lotti, Bononcini, Handel ook dus, maar ook een beetje Keizer. Dus het zal een soort imago van de barok, van de muziek van die tijd in Londen.
Dit concert is zo speciaal, want het is ook voor ons de eerste concert van een reeks van 5 jaar présence in Beaux-Arts. Ja, we hebben nu een residence voor 5 jaar in Beaux-Arts. Ja, en eigenlijk is het echt leuk om met een heel groot programma te beginnen. En daarna we zullen misschien meer onze kleinere programma doen. En kleinere, dat betekent tussen 12 tot 20 mensen. Benoît, ik dank je enorm voor dit gesprek. Ja, dankjewel. En nog veel succes met Les Moufati. Geniet van muziek. La Classica.